Musea in Orenplakken hielden al kennen, maar in het museum naast het door is nog niet west. Dat geldt voor de Rosechte Piet Visser. Hij is in het Fries Museum, als in Mexicaanse vrouw Liliana Araiza, die het nou 2 jaar in Nederland wennet. Wanneer ben je voor het laatst geweest? Nou, om precies te zijn zal dat minstens 35 jaar geleden zijn geweest. Nou, 30 jaar geleden, niet veel overdrijven. Maar... En wanneer bent u voor het laatst hier geweest? Ik denk vorig jaar. Ja. Dat was leuk. Ja, ik kwam met mijn vriendin, een Nederlandse vrouw. En wij zijn hier bij de oorlogszaal geweest. Ja, dat was nieuw voor mij. Ja, ik weet over de Tweede Oorlog. Ja, maar ik wist niet bijvoorbeeld dat Rotterdam werd gebombardeerd of dat in Friesland waren ook Duitsers mensen en zo. Dus dat is heel interessant voor mij. Als je ziet hoeveel mooie dingen er eigenlijk heel dicht bij huis te vinden zijn. Is het misschien wel jammer dat ik dat zo lang op zich heeft laten wachten. Als de dingen dichtbij je zijn, dan zie je op een gegeven moment misschien niet meer hoe mooi of hoe interessant het is. En het gras bij de buren is altijd groener. Dat is natuurlijk een bekend gezegde. Dus ja, dan ga je op zoek naar de dingen die misschien verder van je af liggen. Nothing new.